September 2007. Het Limburgs land. Ger Groeneveld, kunstenaar, en Jo Doutsenberg. Ger krijgt een impuls en wil de koninginnen van Nederland gaan portretteren. Allemaal, in één beeld. Jo is documentairemaker en wil dat proces gaan volgen. Wat heeft hij met koninginnen? Zijn hart voedt zijn creatieve geest in een kaal atelier, groot en ruim. Ja, vaak is het zo dat je niet weet wat je doet. Je doet het. Je wil het doen. En als je nou zegt de reden, je wil het gewoon doen omdat dat moet ik gewoon maken. Ik schilder ze jong en ik schilder ze oud door elkaar. En daar probeer ik mee dat ik me voor kan stellen dat bijvoorbeeld de Beatrix van nu nog eens een keertje een gezellig babbeltje zou willen hebben met de jonge Wilhelmina. Al schilderend komen steeds nieuwe ideeën bij en ja, er veranderen dingen. Als het maar beter wordt, dan gaat het om in feite. Ja. Op schildersgebied ga ik tot het uiterste. Mijn leven bestaat uit schilderen. Want het is constant ladder op en ladder af. Stijger op, stijger af. Verschillende stijlen door elkaar. En hier zie je ook van de klassieke naar het impressionistische overgaan. Dat is heerlijk om te doen. Dat is een uitdaging. Het ene moment moet je heel erg beheersen. En de andere kant kan je lekker je gevoel laten gaan en lekker met een paletmes of met een kwast tjak, tjak,